De gemeente Nijmegen en woningcorporatie Thalis starten met ondersteuning van Crisislab, een zogenaamde proeftuin om te komen tot een nieuwe wijze van brandveiligheidsmaatregelen. Binnen deze proeftuin zorgt Thalis voor een integraal plan brandveiligheid. De gemeente en verschillende externe partijen checken vervolgens of procesmatig aan alle afgesproken voorwaarden is voldaan. Door gebouwen in hun totaliteit te bekijken in plaats van de brandveiligheid van alle losse onderdelen, hoopt men op een grotere mate van veiligheid voor de bewoners. Wethouder Noël Vergunst en Ronald Leushuis, directeur vastgoed bij Thalis, zijn aan het woord over de integrale aanpak. De gemeente Nijmegen gaat samen met de woningcorporatie Thalis kijken hoe ze het beste de brandveiligheid voor hun bewoners kunnen waarborgen. En waar vroeger vooral gekeken werd naar het gebruik van materialen, kijken we nu eigenlijk veel meer naar de totale brandveiligheid, zodat de veiligheid voor bewoners het beste gewaarborgd is. Ik denk dat het belangrijkste voordeel van deze aanpak is dat we juist uitgaan van de gebruikers van het pand, vaak bewoners, en dat we dan ook rekening houden met de zelfredzaamheid van deze personen. Sommige mensen kunnen gemakkelijk uit zichzelf een pand verlaten als er iets aan de hand is. En andere mensen die hebben wat meer tijd nodig, omdat ze niet zo goed te been zijn of wat dan ook. En daar houden we nu rekening mee. En waar je dus vroeger heel erg keek naar de materialen, zijn de materialen wel brandwerend genoeg? Daar moet je nog steeds naar kijken. Maar kijken we nu ook, bijvoorbeeld, moet er niet een brandmeldinstallatie zijn, zodat mensen op tijd gealarmeerd worden dat er sprake is van rook of van brand, zodat ze meer tijd hebben om het pand veilig te verlaten. De eigenaar van gebouwen, in dit geval woningcorporatie Thalis, blijft verantwoordelijk voor de brandveiligheid van het gebouw. Maar het is natuurlijk wel de taak van de gemeente om toezicht te houden dat de corporatie in dit geval haar rol goed invult. Voorheen keken wij veel meer naar de wettelijke voorschriften op de onderdelen. En nu gaan we ook veel meer kijken naar het gebouw en naar de doelgroep die in dat gebouw zit. Ja, een voorbeeld is dat de vluchtweg die je nodig hebt om als een gebouw onverhoops in brand staat, dat je zo snel mogelijk weg wilt komen. Dat als je naar het gebouw in zijn totaliteit kijkt, je tot andere oplossingen kunt komen, bijvoorbeeld een sprinkler, waardoor je langer de tijd hebt om te vluchten. En dat je misschien daarmee eerder tot een sprinkler komt, dan dat je naar materiaalsoorten gaat kijken die brandveilig zijn.